Hey, morgen Sola. Ik krijg nu nooit leven zijn als krijg hier. Ik leeg in Ola. Je zit de smaakheid alle van je chant. Soms had ik een beetje scheef en vroeger had ik op hooi gereden. Het is all goed, right? Ik leeg in de leiderschap zeggen, beziet Jacob, heb ik een probleem met hem. En blijkt niet te zeggen. Hij zei, Dan. En dat kan ik met je aan zijn. Ik kan met mijn muscles hij heeft. Ik wil ook wel eens Dan zijn als hij is. Maar één dag wil ik zijn. Zo, wer van jullie, van je mensen gehad met God voor deze week? Dat hij het openbaring gehad van hem. Dat hij een gebed hier gehad van hem, waar je lang naar je lucht had. Dat hij een vrede kreeg en denkt, wil je lang niet vrede wil houden. We leven niks plus van brood alleen. Voor brood wat van fiets het scherp op ons. Yes, maar ook leven. Zoals we dat we alle werk van God wat hier, dat je met je houden met hem, dat ons yes het scherp ook leven blijft. We zeggen dat aan de vrede met haar is onze kracht. En dat is de waarheid. Wanneer je de vrede met haar kan hebben, dan heb je beter denk je wel komen. Zo, mijn thema vandaag handelt zich om de onbetolde schuld. Onbetolde schuld. En zo ik wil vandaag reden van een thema wat er beter van anderen zich becheckt wordt als je weinig doen. Ik wil reden van vergeven, maar dat is niet jullie mijn thema. Ik reden van de onbetolde schuld. We hebben het zeer schop geleerd dat wanneer ik die kom naar Verzeihung vrouw, dan moet je ja zijn. Wanneer je ja zei, dan zeg ik, de schrift zegt, je moet vergeven. Dan geloof ik dat geen die. Zo vele van ons vrouwen de vergeving, maar we zijn nog niet gereed voor vrouwen. Ik wil niet zeggen waarom niet. Zo we gaan een paar vers lezen uit Matthäus 4, vers 23 aanvangen. Maar doe nog maar daar, yes, die go te offeren, door, en die door bevalt, dat die broeder wat geen die heeft, dan laat die niet go. Zo wie we zeggen, wat ze zeggen, van het niet een offer brengen, maar hij zegt, het is weg, maar die door bevalt, dat die broeder wat geen die heeft, dan die go de leggen laten, en eerst gewoon een vrede maken met die broeder. Vers 24 zegt, zij dat doe met die gene, nog schwin op de weg, noem je recht. Zo een ander weer, maar nu wem haast wat je niet heeft, en die al zei, je niet schaffen dat, die wil je al tot je zaad brengen, dan zegt hij, mag schwind vrede met hem, verder die wat je zaad heeft. Dus wanneer hij je zaad wordt krijgen, dan wordt hij die recht even geven, en dan wordt hij weer in je gevangenis aan komen. Zo mag schwind vrede. Maar zelfs toen ik zeg, ik zei die waarheid, die je niet uit, dat je de laatste cent betaald hebt. Wanneer je in je gevangenis bent, dan moet je alles betalen. En zo, een paar dingen wat ik van dit wel opneem is, dit is, we hebben allemaal verschillende mensen. Iedereen van ons. We hebben allemaal om verzeihung gevraagd. Dat hebben we alle gedaan. Maar Schrift heeft een interessante weg van dit thema reden. In 2 Mose 22 vers 1, de Dieter heeft niet een vers voor dat. Zo wordt op Engels schreef ik wat is dat wijzen. Ik weet niet of ze worden op Engels, dat zegt de stad. Want als er een schop stiller is, en dat verchaafs, voor iedere as moet ze 5 assen teruggeven. Wanneer een schop stiller is, en dat verchaafs moet ze 5 schop teruggeven. Waarom moet ze zoveel meer teruggeven als ze gestolen heeft? Dat is die gemeenschap met mensen opbouwen. Dat is waarom dat is. God heeft je al vergeven. Dat is al de woorden. Maar die gemeenschap opbouwen, dat is wat ik hier handel. Dat is wat ik van reden wil. En dan we gaan naar Matthäus 18, vers 23. Dat is het hemelrijk is met een Chinese te vergelijken. Die met zijn schulden verrekenen wil. Zo hij kwam, had meer schulden, wil hij met verrekenen. Dan zei hij in vers 24, dan vang je aan met een wat een naam gebracht wordt, die hem zeer veel schuldig, $1000. Sommige zaten $1 miljoen en vandaag is het geld.
En dat is onmogelijk dat hij tollen kan. Dat is onmogelijk. Na vers 24 dan zegt hij, ik word je alles betolen. Heb dus geduld, ik word je alles betolen. En hij praat en praat. Dan zegt dus, Kenny zegt hij, ik word het vergeven. Ik leef niet, ik word het vergeven. En, maar hij had niemand betoeld. Dat was wat ik aan denken. Hij had de schuld niemand betoeld. Maar hij deed hem de schuld vergeven. En dan weet je het weer, dus hij moet zeer veel weer vergeven worden. Die heeft hem waard hem nächste, wat hem klein beste schuldig is. En mocht hem alles betolen. En dan als hij kennt dat het antwoord wat hij gedaan heeft, dat hij hem terug en zegt, hast du niet zo'n medelijden gehad, dus ik met die medelijden had. Du weißt, ja, moest hem alles betolen. Stopst hem in je gevangenis aan. En ik die oude grote schuld betolen, dus hij niet geen medelijden had met deen. En dan zegt hij, zo wordt hem voor de ook. En 4 jaar ervoor zegt hij, zo wordt ons hem voor de ook. Ons behandelen, want we niet vergeven doen. En zo is het zeer scherpe vers wat we daar hebben. En in 2 Mose 34, dus ik word op Engels lezen, maar ik heb dit erklärt. Het zegt hier, I lavish unfailing love to 1,000 generations. I forgive iniquity, rebellion, and sin. But I do not excuse the guilty. Ik heb groot gezegd, ik heb voor 1000 generationen wordt hij alles vergeven. Hij heeft zin en alles vergeven. Maar hij wordt schuldig is, vergeeft hij niet. Wat schafft het? Dat is even een andere zaak. Hij groot gezegd, hij wordt allemaal vergeven. En zegt, maar hij wordt schuldig is, dat hij niet. Wer zijn hij? Wer zijn hij schuldig zijn? Zo ben ik hier vanavond. Dus dat is een klein beetje wijzen van wat ik gereden heb. We hadden ze te houden dat wanneer ik naar die kom en ik vraag naar verzeihing, als ze bij vergeven was, dan moet ze ja zeggen. Maar die niet ja zeggen, dan is du schuldig. Dan is du in de straf gekomen. Dus wij moeten zeggen, ik heb $500 van die gestolen. En dan geef ik die $300 terug. Dan kom ik die en vrouw, kost me verzeihing voor dat ik gestolen heb. Meer dat zei knap en ik weet, u hast mij als ik heb. Kost me verzeihing, kost me deze... Laat $100 vertellen en mij die vergeven. Dan zegt ze vielleicht, ja, ik wil die dat te goed houden. Wat passiert met deze $100? Dat is wat ik reden over van Oostmarkt. Wat passiert met deze $100? Met deze $100 moet wat je doen. Wanneer je zegt, die verzeiht mij voor wat ik gedaan heb, dan word je waarschijnlijk niet zo'n goede vriend zijn van hier wieder. Dus dat is schuld gebleven. Wanneer ik de schuld alle betoeld had, dan würde je kennen wat een vriend zijn. En zo hij zegt hier, wanneer een schuld steelt, dat is maar 4 schuld teruggeven. Zo dan kom ik naar die en ik zeg met de leid, maar die niet vergeven is, dan zeg ik ga vroeg te verzeihen, dat vergeeft mij bloos niet, het is een schuld. Check, wel, ik heb niet meer een straf nog. Maar ik heb niemand mijn schuld really betaald. Maar dan bak we dat geen jaar aan. En zo, wanneer ik mijn schuld niet betaalde, dan moet wij deze schuld betalen. Zo, wanneer ik die vrouw voor verzeihing, dan vraag ik, was du mijn schuld, dit is $100 zelfs tolen? Dus ik wel niet. Oder ik kan zeggen, ik kan niet. Maar veel mensen, ik wel niet. Oder ik kan niet, dat ik zoveel gestolen heb. Nou, ik weet niet van geld, maar we hebben nog andere dingen. Zo, we willen zeggen, Jezus heeft alle zin vergeeft. Maar niet alle mensen zijn vergeeft. Bloos dat wordt naar hem komen, dat worden vergeeft. Right? Zo, bloos dat wordt naar hem komen, worden vergeeft, maar hij is voor alle zin gestorven. En ik vroeg me naar verzeihing, ja. Dan würde ich vielleicht sagen, weil so, du sagst mir, dass ich kann was jeden Mensch holen. Was ich alles betalt habe. Wo wir noch mehr von reden. So, wo würde es sein, wenn ein Kerner was sehr viel Geld liegt im Fortgeschäben? So, man sagt, ich will nur die Bank und dann sage ich, mir fehlt $10.000 zum Fortgeschäben. Und dann würde sie mir $10.000 liegen, dann würde ich mit Fortgeschäben. Dann würde ich jeden Monat Payments machen. Ich würde Tollingen machen, jeden Monat. Man sagt, ich habe 5.000 betalt, 6.000 betalt, 7.000, 8.000, 9.000.
Nee, das sind $800 betalt. Dann ging er morgen und sagte ich, das war das Gott wieder, das war ich nicht toll. Die letzten 200 war ich nicht toll. Dann kann die Bank 2 Dinge tun. Die kann sagen, gewöhnlich würde sie 40 Wochen nehmen dann und verkaufen dort und nehmen das Geld. Das würde sie gewöhnlich tun. Aber sie würde gerne sagen, das sind immer $200. Ich bezahle da nicht die ganze Bord, das bin ich wert, ich wollte bloß für Jahre. Das würde sie machen tun. Aber, dann sind $200 geblieben, was ich nicht bezahlt habe, right? Weil ich an den Weg wieder ging und sagte, ich war ja leid, um frisch fertig habe, würde sie mich outliehen. No, der würde mich nicht outliehen. Warum nicht? Weil das eine onbetolde Schuld. Wenn sie mich dann noch verjährt haben, ist das noch unbetalt. So, die würde mich auf keinen Weg outliehen, weil ich habe mich Vertrauen gebrochen. Ich habe mich Vertrauen bei Menschen gebrochen. So, die würde mich auf keinen Weg outliehen nicht. Wenn sie noch gesagt haben, würde ich verzeihen. Aber wurde dann nicht mehr outliehen. So, wenn wir Frau am Verzeihen, dann froh wir, dass ich die Arbeit getan habe. Nicht, dass ich froh nicht, dass die meine Schuld ausbezahlen. Wenn ich mal $300 zurückgebe und dann für Verzeihung frage, dann freue ich die meine Schuld zu bezahlen. Und so, wir müssen sagen, wir haben ein anderes Beispiel nehmen. Wir müssen sagen, ich habe Afterrede von dir. Und ich habe das 10 andere Menschen verteilt. Dann kommen Jan Freund und die und sagen, check mal, der Irwin, der sagt das von dir. Dann habe ich gesagt, sonst sagt er von mir, ich will mal mit Irwin reden. Und dann wollte er das so, ich habe das gesagt. Dann sagt er, ja, das hatte ich nicht so Zeit, das hat mir leid, wenn die so bohren, das hat mir leid. Was habe ich getan? Dann frage ich Jan, zu meiner Schuld bezahlen. Die alle 10 Menschen, die ich habe gesagt, die will ich sagen, das muss eben sein. Aber das schafft nicht den Weg. Das schafft nicht den Weg. Er kann mir sagen, er verzeiht mich, aber er bleibt schuld. Das bleibt schuld. So, wenn ich dann würde sagen, ich bin alle 10 gegangen, ich habe ihm alle explainiert, dass ich alles getan habe. Ich bezahle zu alle 10 Menschen. Nu komme ich nach die sagen, dann würde ich sagen, oh, so du hast die Schuld betalt. Du hast die dann angelassen, du hast die Schuld ganz betalt. Dann habe ich ein Recht für Vergebung zu fragen. Und wenn ich da fertig meine Schuld betalt habe, dann frage ich, was du mir eine Schuld betalen. So, jeder hat ein Gesetz, das denkt in die Vers steht. Das heißt Teshuvah. Es ist ein englisches Wort, noch nicht fair, aber bei der Sprache heißt es Teshuvah. Und das glaube ich, hat sich hier Worte wie es glaube ich war. Reden sie von so Worten. Und anyway, dort ist eine Regel, was steht wie. Du hast nicht danach für Verzeihung zu fragen, für die deine Schuld alle betalt hast. Du musst erst dort beweisen, dass du ein geroute Leiter hast, dort. Du musst dich selbst bechecken, was habe ich really die angetan, mit dort aufzureden? Was habe ich da really getan? Ich habe die Nummer für Dorfe, ich mache Menschen und so weiter. So, ich habe viel mehr getan, als bloß was gesagt. So, das Teshuvah sagt, du musst dich selbst bechecken für die Beine. Du musst da sein mit dem, an wem du dich verscheucht hast, dass dich reden. Du musst mit, was du getan hast, das beweisen, dass es wirklich leid hat. Und du musst Restitution machen. Restitution ist, wenn du mehr hast, als du die Nummer hast. Das ist Restitution. Wenn du das getan hast, dann kostet Frau noch Verzeihung. Und die haben noch eine Regel, die kostet erstmal einmal Frau, let's say, ich habe $500 gestohlen, ich brauche 300 zurück. Dann würde ich sagen, well, ich sehe nach meiner Geld kurz staat. Aber zum zweiten Mal kommen nach $100 wieder und sagen, well, $500 stelle ich von dir. Dann würde ich sagen, ich muss nach bei der Bahn nach Adress holen, ich muss noch extra holen, wenn ich Lotje was, dann würde ich das noch bringen. Nu habe ich ihm actually alles betalt, was ich ihm schuldig war. Zum 3. Mal. Wenn ich zum 3. Mal nach dem komme und für Verzeihung frage und er nee sagt, dann nehme ich alle zurück. Dann kann ich alle zurücknehmen und dann muss ich das betalen. So, das hat 3 Chances, hadden sie, eine jüdische, das wäre real. So, du musst die Deipe checken und zum 3. Mal nicht schaffen, dann nimmst du alle zurück. Und wie würde sie sagen, wenn die Frauen verzeiht, dann hast du niemals in der Recht, was nicht zu sein. Du musst einmal bloß ja sein.
Wir nahmen den falsch ab, wenn wir nicht vergeben, kann das nicht vergeben. Dann nahmen wir einmal ab, dann machen wir Janum schuldig. Aber wir sind irgendwo schuldig, dass Janum ihn nicht vergeben kann. Aber ich leide auf Janum. Ich leide auf Janum. Ich will das nicht selbst betalen. So, da haben wir was missing. Und ans Glauben. Da haben wir was missing. Das Training, was der Verein kommt, alle seine Arbeiter, dat het jeder persoonlijk vragen. Hoeveel zijn we schuldig? Hoeveel kost holen? Zo weet hij jeder persoonlijk. Hij zegt niet, ik wil je alle vergeven. No, hij ging dat verrekenen. So, wir haben jetzt de hele, wie als Christen, wenn wir Dinge nicht fit verzeihen, dann sind wir arg. Und ich glaube, das haben wir in arg, das glauben wir dort. Dort Jeff sagt, dort ein Ding sind, was je nicht betalen kannst. Das ist ein Ding, wo du kannst mit großer Value kannst bloß nicht betalen. Vielleicht hast du bankrott, du hast bloß kein Weg zu betalen. Aber das, was dann passiert ist, ich will Ihnen eine Geschichte vertellen. Da wir in der Früh, in der Weltfrüh, hat ein Jung. Dieser Jung wird durchgeschoten von einem anderen Mensch. Als er durchgeschoten wird, dann kommt das andere Mensch im Gefängnis an, so den Titel auf für 24 Jahre. Und als er in die Gefängnis zurückkommt, dann sagt er, ich will mit dieser Weltfrüh reden. Ich will bezahlen, was ich getan habe. Dann sagt er für das sehr lang, mit die habe ich nichts zu tun. Du bist ein Mörder, mit die habe ich nichts zu tun. Und deshalb praat. Kann ich will mit die treffen. Sag ich, no, mit die treffe ich mich, bist nicht taub. Und deshalb praat. Dann sagt die Mama, die Weltfrüh sagt, an eine Bedingung. Ich will mir durchsagen, wie der Graf von meinen Jungs in Graf. Da wollte ich mir durchsagen. Wenn du mir da was bei seinem Graf treffen, dann kannst du kommen. Und schön ist, jetzt beim Graf durchsagen. Und dann kommt das abgefahren am Graf. Hat er den Eng auf Stell. Die Frau hat ihn gecheckt. Er kriegt ihn vor die Hütte, er kriegt auf alle Feier, kriegt er ihn am Graf. Und er sagt, was dem Graf auf, hey, hat er nichts gesagt. Ich habe ihn abgecheckt. Schmierte sich da bei seinem Graf und hielt. Er hielt für 2 Stunden. Dann sagte die Weltfrüh, nu ist es genug, du kannst abstehen. Er hat dem Jungen was zurückgebracht. Der Junge war nicht tot. Aber diese Mama sagt, dass er das ist. Er braucht alles zu haben, was er kann. Er braucht alles, was er bis groß kann. Dann sagt er nach, von hier wieder, was immer die fehlt, sag mir, ich wollte tun für die. So, ich kann dem Jungen allmählich zurückbringen. Aber er betalt seine Schuld. Und vielmal weet wie, wanneer ik met die dealer doe, du met die broeder, du met die zuster, wer maar je business is, du weißt erst nach onbetaalde schuld. Dat valt zich niet graag. Du weißt nicht waarom. Dat is, je niemals alles aangereikt hat. En wenn wir niemals alles aangereikt doen, dan blijft er wat hangen. En wat doen we met dat wat er hangen blijft? So, nu wil ik wat teruggaan. Let's say ik heb $500 gestolen voor die. En ik geef je maar $300, $100 terug, dat is $100 gebleven. Hast du dan een recht, mij beter te worden? Nou, dat hast ik. Dat wordt voor zeggen, heeft bij ons een mening wat ik niet zeg leggen. Dat meint het steeds. Ik kan er niemand waar van reden. Dat is alle voorbij, dat is alle goud. Dat is niet alle goud. Zo ik leg dan bij een andere wordt gebroken. Dit is $100 dat we God hebben gegeven. En zeggen we God, hier, dat is niet bereid worden. Du weet dat, ik wil die geven en ik wil in vrede weer gaan. Ik wil geen maar in dem houden, wat is de onbetaalde zin. De onbetaalde schuld. Zie, wie wordt verzeihen, en verzeihen hebben we ons een zeer grote diepe mening, wie we ons vastrijden met. Als die me vraagt om verzeihen, dan moet ik jou zeggen. Ik heb geen recht te zeggen dat ik veel nog $100. Ik heb geen recht te zeggen dat ik geen adres getold. Dan heb ik nog schuld tolen. Dan doen we te veel verlangen. Maar dat is wat dit niet deed. Ik vind graag boven schuld dat weer. En dan zegt hij, wanneer een waar beste man naar Sven vrede, voor die wat je recht heeft. Doe het tegenreden. En we wisten dat veel niet doen, dan blijft dat hangen en worden we blij een te anderen.
Nu weet niet waarom, ik voel me bloos niet nood te dem. We hadden het verrekend, hij zegt, ik heb vergeven, maar ik weet hem blijven weer de stuk gewoon. Ja, Jana zei het, wie alle gouden, maar het voelt zich niet zo. Die wist je niet te maken gaan krijgen vanaf. Dat is dan nog een klein beetje met beziet houden dat. Het is een fijne match, en komt het op de church en alles, maar het voelt zich bloos niet ganz raar. Dan zegt het in Römer 12, vers 18 zegt het, dat alles wat je kennen, wat een mogelijk is, met alle mensen vrede te hebben. Zoveel als mogelijk is, het is niet allemaal mogelijk. Maar het is manchmal veel meer als we geloven. We willen bloos niet alles betalen. We willen niet terugschauen wat ik werkelijk gedaan heb. Want ik afgereed heb bij die, en er zijn 10 mensen waar ik heb. Ik wil niet meer terugschauen dat mij niet schuld werd. Die had ook schuld maken, wat du zei. Want we zijn beide schuldig. En ik zei het zeer veel meer en tussen een paar lied. Die zijn zich einig geworden en dan zei ze, wel die weer schokkeren, die was ook schuld. En dan bleef het zo hangen dat we geen schuld betaald. We denken waar we stil en voelt zich never ganz fijn met het denken, het helemaal bereid worden. Maar wat we in de vrienden leven, maar dan ik met mijn schuld alle betalen. En zij met schuld apart alle betalen. Dat redt hij niet op. Maar ik heb hier woorden waar je niemand niet komen wat in de vrede. Dan zeggen we rein, 2 schulden, dan is niet rein. We moeten beide maken. We moeten beide ganz betalen. Want mijn vroegvader, ik alles halen, wat ik bloos groot kan. En ik geef ons alles aan. Dan brug ik wat vrouw voor verzeihing. Dus jongen, dat ben ik groot vrucht helemaal nog verzeihing. De mama zegt, hij geeft alles aan wat hij kan. Dat durf ik euch verzeihen. Dus in de woorden wijst dat hij weer groot uit zijn leid. Op Engels zei hij was owning his sin. Hij eend wat hij gedaan had. Hij durft wat verzeihing vrouw. Zo wie dan zei veel meer vertijd voor verzeihing vrouw, de was mij vergeven. Ben ik verhaal niet alles betaald. Vergeven dat ik bloos al wat du nog niet betaald hast. Want als je alles betaald hast, is het nog te vergeven. Want we een schopje zullen hadden, hij bracht je 5 schop terug. Dan zei nou, als je een tweede schop terugbracht, dan zei je, nu heb ik al dubbel wat ik eerst had. De derde schop, nu vond hij al te jammer weer aan hem. In de 4e schop dacht hij, dit is niet fair, neem dat maar terug niet. De rest is te vergeven dan. Maar wanneer we niet alles betalen dan moeten we, dan vragen we te vergeven. Maar veel zullen we dat abheren, zo zei te vrouwen en zei dat alles aanrekenen. En ik bracht de boodschap tussen en aan de church. En dan vroeg ik een paar mensen, wat ze dachten van de boodschap. En ze me zeggen, wel, die hast je reed today wat de victims hast je reed. Today wat als ik tekortje kom, voor die weer de fijne boodschap. De andere zegt, zo dus zegt dat de mens kan wat je in die houden en niet vergeven. Ik zei, nou, dat is niet wat ik meine deed. Die schuld aan gebleven is, moet we God overgeven. Wie namen dat verzeihen. Maar ik leg het woord God overgeven beter, dat meint dat is nog wat gebleven. En dan zeg je, nou, dat niet mensen recht ver uit de tijd. Weet je niet dat ik wel allemaal rechten, wanneer ik terugkom? Anders zegt hij, laat mij mijn rache uiteven aan mens. Dat je niet. Dat je mij dit overgeven, dan kan je met het weten. Ze eindig wat het betaald moet. En toen volgt geloof ik dat, wanneer ik eenmaal verzeild gevraagd heb, dan heb je nog meer te zeggen. Zo, ik wil something met overlaten. So, wer heeft de raad? Let's say ik ga me afterreden over die. Wer zegt als ik nog getold heb? Ik zei, wel, wanneer je weet dan had, dan dat me leid. Dan moet het je nog niet dat je het ene is. Wanneer je naar alle 10 zie je gewoon, hè, dan zeg ik, nu kan hij het zeggen wat hij gedaan heeft. Maar, wanneer je alles trekt over wat ik kan, heeft dan een slechte nummer van hier weer. Wat zou ik met dat? Dan kan ik wat terugholen. Maar wanneer hij het einzet, dan kan ik grote leid zijn over. En ik geef ons alles aan wat ik kan, dat dacht dat.
leefdag de grote zin. Maar toch gaan we ver in tijd. De schriftleer is, wie soll ons Christus ab ons nemen. Waarvan dat Christus ab ons nemen is, voor de zin tolle wat jij niet herkennen dat. Zo we doen het ab ons nemen, aber wie zei je, God, die wordt je weten met dat. Er zijn zoveel dingen in leven wat zeer unfair zijn, zeer erg zijn behandeld worden. Manchmal zijn er duizenden dollar waar je beleven zijn, kennen wel tollen, je weet goed waar de schuld is, bij anders staat het niet toe. Dan wordt moet het verrekend worden. Dat je gewoon ganz met vrede, God over je en zeggen, God, dat is dient, daar wordt me niks meer aan het en ik kan de vrede Gods aan mij hebben, en ik kan zo goed een leven krijgen voor die mens. Zo mij aan vandaag, 's morgens, een aanloop geven voor alle dagen wat er veel zijn dingen in het leven wat er voelt zich best niet fijn. Ik ga versuchen een ding te maken, dat schafft niet en ja, dat voelt zich niemand fijn, ik weet niet wat ik doen zal. Hast du gedaan wat je dacht te doen is, maar dat voelt zich best van ja, dan ben ik gelijk gedaan. En de beste van de lauwe, du weet goed wat doen is. Maar die krijgt er bloos niet te gaan. Du weet goed, du hast niet alles in betaald. Du hast het niet, you didn't own what you did. Hast het niet geëend. Ik blijf hier te beden, want je zullen zijn, en je wil naar verder komen. We hebben in dit leven zeer veel gelegenheden dat dit passeren wordt. Zeer veel. En soms van jullie voelen zich schuldig, want je zult niet schuldig voelen. Dat is Janum zijn schuld. Janum zegt, wel, dit is niet verzeihen. Dat geeft je veel aan het kijken. Janum verzeiht plus niet. Maar als we het hebben, niemand zich, du hast keine Arbeit schuld betaald. En ik kan niet Gott übergeben. Wij zijn van nou zijn, ik kan het niet Gott übergeben. Dat is niet betaald worden, je weet dat het niet betaald worden, because het niet loslaten. We hebben het vooral wel dat loslaten. Zo God, du wordt je met het weten. Du wordt je met het weten. Zo het enige wat we wel in je bed zijn, van ons morgens komt naar verder, want het is zand, en wel ik even in beden. Want ik zand, dat is oké. Het enige wat we wel in je bed hebben gedaan. Dus je weet niet met het ding. Beleef hij het al. Dat voelt zich bloos niet ganz raak, bloos niet ganz fijn. En God zegt, ik zie gereed die helpt met dit. Dus we als mensen, we weten veel niet met een ding is dit. We really don't niet. En veel zijn we schuldig erklärt worden van ons jenen. En we weten het ook niet met. En gaan we vielleicht voor plagram. Weet je wat we doen? Weet je wat we doen is ons? Vielleicht falsch beschuldigd worden. En die weet je dan niet met. En vielleicht weet je zeer goed dat je hast niemand wilt dat toestoot in je vrouw, in je man, wat alle gedaan hast. Die denkt allemaal die ramreden, allemaal die fysieke rechten erklären van die zelfs goed weet je, du hast nog een geheimnis, dat wat niemand gezegd hast. Du hast dingen verstoken. Dat zullen niet schaffen, dat weet je goed, maar dat ze niet zeggen. Du hast nog niemals alles aangereikt. Du hast het groot zoveel dat zij waren tevreden, het rechts te gaan en zal er stil zijn. Wat schaff ik. En je bevrienden leven mij niet. Ik ga het zelfs beleven, ik heb van reden doen. Ik ga het zelfs beleefd. Ik vind dat we zeer schwer alles toe te staan. Ik wil zo weinig meer toe staan en ja, soms zo veel meer vergeven. En dan ik niet ganz hoop. Dan voelt zich het niet fijn. Zo meer aan vanaf je te beden. Ik probeer ook weten wat je in het val is. Dat deed me niks uit. Maar wie weet dat we eindelijk wat met trouwen doen. We hebben alle ons hoop naar het gebed. Dat wordt er zetten stoot op en dat je een hangje strak even eind. Ik wil hij zal met beden. Je zal aan favor zijn met dit. Zo we beden. God, du zegt iedereen wat hier verder staat. Du weet ganz graag wat de persoonlijke law is voor iedereen. En God, ik bid dat u openbaring schenken. Wie eind wat er missing is. Wat er nog fehlt. Hij had verlangen ganz en vrede met mensen en die te leven. En hij heeft de klaarheid, als ze schuldig zijn dat er niet.
En wanneer zal ik zeggen, Heer, jij vindt de kracht om dat recht te maken. Jij vindt de kracht dat alles aan te rekenen wat zij zullen aanrekenen. Waar het zeer zwaar is. En Heer, wanneer hier geheimnissen zijn, wat er veel openbaren te je partner, vielleicht te een nobel of te een vriend. Jij vindt de kracht dat openbaren wilt. Gott, es ist so wichtig, dass wir als Menschen in Frieden und Freiheit zu leben dann. Und wie persönlich, wie weit, als ich bei uns selbst nicht in Frieden leben dann. Wie strachelen. Und ich bete, du wirst jeder einem hier von uns morgens sehen, was hier stehen hat. Und die Frau, die dat Befehl, dat Verlangen über Antworten, was sie hat, lebt am Hart. Das ist nicht für eine Ursache. Aber ich finde die Gnade. Ja, für die Gnade. Maar hier zullen zijn, wat bloß niet voor jeden kennen. Haar wie zijn, wo sie kennen, dat ab die Schuwe Gott. Sag Gott, du wirst immer dealen wieder. Das ist nicht up to me. Und hier wird das ganz auf. Und Gott in die Hände. Gott, ich bitte den Jesus, dass jeder einem nachkommen. Und jeder einem dort zu reden. Dort eine Klarheit geben. Da eine Freude geben, da eine Hoffnung geben, dass das Wort schaffen. Dus du hast einen Weg, Gott. Und wir den Weg noch gehen, erst einen Weg. So Gott, geef een Hoffnung in einen Weg. Und mag Dank op dat ze zijn niet kennen. Wat er fehlt. In Jezus naam bid ik dit. Amen. Amen. Tja, wat door zeggen. Ons fehlt an Gott. Ons fehlt an Verzeihung. Alle van ons. So werden we door bijna leven. Ik loer dient aan. Check. Ik loer dient aan, alle op te staan. Tim nog een leid maar met ons top zijn.
vielmals Dankeschön für rübergekommen. Wir sind bald angekommen von uns Gottesdienst. Der Gebetsteam wird hier fern sein. Wenn du uns von uns in dein Leben, in deine Familie, in deine Arbeit, gut hier nicht rüber, für hier noch fern kommen, die das Gebet überkriegen, was du uns in dein Leben. So, ich merke ein Motto für dort, am welche Rüt, wo ich die 1000 sein durch für das Opfer. Ich kann wirklich durchgeben. Dankeschön für rüberkommen. Ich bin bloß ein Sehen über jenes Werk, über jene Arbeit, über jene Familie. Mag Gott mit Ihnen sein. Dankeschön für kommen. Nei vi var all dort weiten, de Knute fallen fri. Ik weet dat Jezus raadt mij en dat je nog voor mij. O wundervolle Rettung, von Sinn merkt hij mij vrij. Ik weet dat ik je raad zie en dat je nog voor mij. Halleluja. Joina grata, halleluja, vår van rara, och det är stillsatt, jag brukar någon krets, din uppfordran är jag nog för mig. Seinen, min Hals für immer singen los von dine Leid, en dort sind noch für mich, übertrafen meine Fehler, steht Hecher und soll min sich, dort der Kreis von dine Radung, en dort sind noch für mich. Halleluja, joina grata, halleluja, vår van rara, och det är stillsatt, jag brukar något och kvitt, din uppfordran är så nog för mig. Jesus sin blod så vedfall, själ død op Golgata, alt er krog